Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws op een rij gezet. En we beginnen met onbekenden die een man hebben beschoten. Dat gebeurde allemaal gisteravond rond 10 uur in de wijk Seru Papaya. Daar werd een man onder vuur genomen vanuit een auto. Wie daarin zaten, dat weet de politie niet. Die doet er nog onderzoek naar. Maar de man raakte gewond aan zijn arm en moest naar het ziekenhuis worden gebracht. Na de schietpartij kwam er meer spanning in de wijk. De emoties liepen hoog op. Maar nu lijkt er weer wat rust te zijn teruggekeerd. De politie, zoals gezegd, doet onderzoek naar de zaak, maar weet nog niet wie erachter zit. Personeelstekort bij Meteo, dat is een bericht vandaag in de Extra. Volgens vakbond APVO is er sprake van personeelstekort. En dat duurt al enige tijd. Dat is kwalijk, omdat Meteo natuurlijk een dienst is die 24 uur per dag moet draaien. Met gekwalificeerd personeel. En de APVO, bij monden van Raymond Margarita, zou willen dat de overheid meer werk aan de dag legt. Meer moeite doet om ervoor te zorgen dat er voldoende mensen bij Meteo werken. Om op die manier ervoor te zorgen dat de dienst volledig bezet kan draaien. Kianoscoop, nieuwe PG. Dat is natuurlijk al eerder bekendgemaakt, maar vandaag wordt er afscheid genomen van Ton Maan. Hij werkt nog tot eind van de maand, maar binnen de justitiesector wordt alvast afscheid genomen en welkom geheten aan Kianoscoop. De scope is daarmee weer een Jucor die procureur-generaal op Curaçao wordt. De afgelopen jaren was dat niet het geval, maar Dick Piar, zoals u wellicht nog herinnert, was de laatste Jucor en nu dus Kianoscoop. Geslaagd overleg justitieministers, dat vond gisteren op Curaçao plaats met de ministers van Justitie van Nederland, Sint Maarten, Aruba en Curaçao die samen overleg voerden. Het ging onder meer over de vreemdelingenketen, de voortgang met betrekking tot de bestuurlijke aanpak van ondermijning en ook is er gesproken over forensische zorg. En stond de disbalans op de agenda, de disbalans in de rechthandhavingsketen. Bij het komende JVO, zo heet dat, Justitieel Vierlandenoverleg, dat later dit jaar in Nederland wordt gehouden, zal er daadwerkelijk een advies worden besproken om die disbalans op te heffen. Bewaker veroordeeld voor plannen overval. Gisteren is een 32-jarige bewaker veroordeeld tot 3 jaar gevangenisstraf. Volgens de rechter is bewezen verklaard dat de man 2 jongeren, een van 16 en 21, heeft ingeschakeld om een overval te plegen in de zaak waar de bewaker zelf werkt. Het was dus zeg maar een klus die eigenlijk het daglicht niet kon verdragen. De bewaker zei tegen de mannen dat ze die overval konden plegen. Hij regelde ook een vluchtauto, maar uiteindelijk is hij toch voor de rechter gekomen en moet hij 3 jaar zitten. Nieuwe investering voor El Señorial. Gisteren werd een nieuwe begrafeniswagen gedoopt bij El Señorial. Het is een nieuwe investering. Het bedrijf heeft ook aangekondigd veel meer te gaan investeren in de bedrijfsvoering, in het pand en ook in het materiaal om op die manier bij te blijven. Maar het was gisteren een gezellige bijeenkomst bij de begrafenisonderneming. Indexering, pensioenen Caribisch Nederland, dat is nieuws vanuit Bonaire. Daar is bekend geworden dat per 1 januari aan gepensioneerden en actieve deelnemers een indexering van 1,7% is toegekend. Hiermee compenseert het fonds, het Pensioenfonds Caribisch Nederland, deelnemers en gepensioneerden voor de gestegen kosten van levensonderhoud. Zoals bekend is het levensonderhoud ook op de BES-eilanden gestegen. Het verschil is opmerkelijk. 2,8% stijging op Bonaire en 1,1% op Sint-Eustatius. Maar in ieder geval zegt de voorzitter van het Pensioenfonds Caribisch Nederland dat er gewoon geïndexeerd kan worden. En ook dat 2023 is afgesloten met een gezonde dekkingsgraad van meer dan 128%. Even over naar de volgende boodschap en dan zijn we terug met meer nieuws. Bom menina Heavy Max Concrete. De nos flete, nos tem pump truck, incluyendo botón mixer, mejor conocido como PUM. Es único na Curaçao.
Por el año 2016, nós tínhamos planta de bloque de mais grande de Kosovo, Hes 1500. Com a planta aqui, nós podemos produzir todo tipo de bloque e clenco na diferente color e forma. Eind vorig jaar hadden we aandacht voor Lisanne van Heiningen. Zij is voetvrouw of verloskundige zoals u het wilt noemen. En zij krijgt geen vergunning terwijl ze al meer dan 2,5 jaar op Curaçao werkzaam is. Nu natuurlijk als invaller omdat ze geen officiële vergunning heeft gehad. Ze geeft ook cursussen. Maar haar strijd gaat over het verkrijgen van een vergunning. Daarvoor is ze naar de rechter gestapt. Omdat ze gewoon aan de slag wil gaan. En volgens de overheid krijgt zij geen vergunning omdat er een beleid is dat iedereen in dienst moet zijn van de kraamkliniek. Volgens Lisanne van Heiningen is dat beleid nergens vastgelegd. Dus zou zij gewoon een vergunning moeten krijgen. We spraken erover en vroegen aan haar hoe het is gegaan met de rechtszitting die eind vorige week plaatsvond. We hadden een fijne rechter. Die vooral vragen ging stellen. Dus het ging niet eens zo'n soort op een pleidooi van beide partijen, maar gewoon meer, die wilde gewoon meer inzicht in, nou, wat is er nou eigenlijk aan de hand? Dus dat is altijd wel fijn, want dan kan je gewoon goed je woord voeren. Wat vooral frappant was, is dat er naast de advocaat van de overheid niemand zat van de overheid, maar iemand van de SVB. Oké. Dus dat waren wij allemaal een beetje verbaasd over, want ik voer de strijd tegen de overheid en eigenlijk niet tegen SVB. En de strijd gaat echt gewoon om het krijgen van een vergunning om een eigen praktijk te kunnen om voeren. gewoon eigenlijk hier op dit stukje rots, hier op Curaçao, aan de slag te mogen als verloskundige. En tot nu toe ben je vooral als invaller als werkzaam. waarneemster en verder doe ik natuurlijk echo's en cursussen en zijn mijn werkzaamheden veel breder. Maar ik zou graag verder willen met het begeleiden van zwangerschappen, van bevallingen. Ja, het draait op dit moment niet om. Het gaat er gewoon om dat ik hier legaal bevallingen mag doen, zwangerschappen mag begeleiden en mijn vak mag uitoefenen. En het ministerie van Gezondheid geeft jou die vergunning niet en die zegt van dat je onder het ziekenhuis moet vallen? Kraamkliniek. Kraamkliniek moet vallen. Dus er is een beleid en dat is een SVB-beleid, dat is niet eens een overheidsbeleid, waarin staat dat ze willen de geboortezorg verbeteren. Helemaal voor natuurlijk, alsjeblieft zeg. En daar staan een aantal punten hebben ze daaronder gezet en eigenlijk onder die punten voldoe ik allemaal. Dus het argument wat zij gebruiken van alle verloskundigen moeten in loondienst van de kraamkliniek, dat staat nergens beschreven. Toen we haar vroegen wat ze verwacht, zei Van Heiningen heel eerlijk dat ze een afwijzing verwacht. Er zal misschien opnieuw een beschikking gemaakt moeten worden, maar zij verwacht niet dat ze daadwerkelijk met een vergunning in haar hand staat. Maar dat betekent niet dat ze stopt met haar strijd. Dus ik denk niet dat we klaar zijn. Je bent niet klaar, maar je bent wel bereid om verder te strijden hiervoor. Ik ben zeker bereid om verder te strijden, want na deze rechtszaak liepen mijn man en ik de rechtbank uit. En toen zeiden we tegen elkaar, dit gaat niet eens meer alleen om mijn vergunning, dit gaat gewoon om puur vrije keuze in geboortezorg. Waar staat de vrouw in dit stukje? Ze willen allemaal iedereen in één hoek duwen. Je mag alleen bij kraamkliniek en de kraamkliniek, de verloskundigen daar zullen dan bepalen of je daar moet blijven of dat je naar de CMC moet. Maar dat is geen keuze meer. Waarom mogen vrouwen zelf niet kiezen voor wat voor zorg ze krijgen en bij wie ze dat? Dus eigenlijk is de strijd groter dan alleen maar jou op dit moment? Dat vind ik van wel. Dan gaan we naar Ecuador. Daar hebben we onlangs hele opmerkelijke taferelen gezien. Na de ontsnapping van een grote drugsbaas was er onder meer een gijzeling live voor de tv-camera's van de nationale zender van Ecuador. Daar is veel over te doen geweest. Het is natuurlijk een schokkende gebeurtenis. Er waren meer dan 100 gevangenisbewaarders ontvoerd, vastgehouden. Die zijn later weer vrijgelaten. Maar het is chaotisch in Ecuador. En die chaos duurt alleen maar voort nu de aanklager is vermoord die onderzoek deed naar die gebeurtenissen in de tv-studio.
Volgens media is de man vermoord in de stad Guayaquil. En het gaat om aanklager César Suárez. Hij onderzocht wie er achter de gewapende inval in de studio van TC Televisión in Guayaquil zat. Die aanval was, zoals gezegd, een onderdeel van een golf van geweld in het land, waarbij onder andere ruim 200 medewerkers van gevangenissen werden gegijzeld, politiemensen werden ontvoerd en 20 doden vielen. De regering van president Daniel Noboa riep daarop de noodtoestand uit en merkte 22 misdaadorganisaties aan als terreurorganisaties. Maar de situatie is nog steeds niet rustig. De moord op de aanklager is weer een nieuwe shock voor Ecuador, dat voorlopig de strijd blijft voeren tegen de georganiseerde misdaad. En het gaat vooral om georganiseerde misdaad dat verantwoordelijk is voor het vervoeren van drugs naar Europa en Amerika. Dit was het belangrijkste nieuws. Wij zijn er morgen weer. Ik hoop u ook. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.